Onder luid gejuich kwam Schulting het podium op. En dat wie misschien nog wel mooier als de grote huldiging in het Olympisch Stadion van Amsterdam. Het is veel persoonlijker en ik ken heel veel mensen. En ja, dat is fantastisch dat ze dit voor mij organiseren. Ook de zusjes mochten nog even het podium op. En dat waren van bijzondere beelden. Ja, mag ik? Jolien. Ja, ik ben Jolien. Lieve Susanne, ik wil toch even zeggen dat ik super trots op je ben. Niemand had kunnen denken dat je met 2 Olympische medailles naar huis zou gaan. Waarvan 1 bronzen medaille op het relay-team en gouden medaille op de 1000 meter. Ik ben trots op je en ik hou van je. Ja, het is heel erg lief en zij hebben ook ontzettend meegeleefd. En zij hebben mij ook 4,5 weken moeten missen en dat is voor hun ook best wel heftig. Zo onwerkelijk. Onwerkelijk? Ja. Ja? Bijzonder. Gewoon dat iedereen voor haar is hier, dat is gewoon heel erg bijzonder en daar moet ze van genieten. Ja, daar moet ze van genieten. Genieten jullie er ook van? Jawel, maar ja, jawel. Ja. Ja, het is gewoon raar dat iedereen voor haar komt, zeg maar. En nog 1 keer geweldig applaus en spring en doen ze nog 1 keer voor uw Olympisch kampioen Susanne Schulting.